Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat moordverdachten blijven ontkennen. Het kan worden geconcludeerd na de behandeling van een zaak gisteren in de rechtbank. Het gaat om Michelangelo K. van 26 en Sunil J. van 18. Die worden volgens het Openbaar Ministerie zijn ze verantwoordelijk voor de moord op Charleston Benito op 4 juni vorig jaar in Cerro Papaya. Daarnaast worden ze ook beschuldigd van poging tot moord en illegaal wapenbezit. Het Openbaar Ministerie tijdens de zaak schetst een heel beeld van schietpartijen de dag voor de moord, van eerder contact met de politie, van wapenbezit. Alles dat ertoe leidde tot uiteindelijk de moord gepleegd is. Ze hebben daarbij verschillende getuigen aan het woord gelaten en een heel verhaal geboetseerd rond de gebeurtenissen. Maar beide verdachten zeggen helemaal van niets te weten, niets te kennen van de getuigenissen, niets te kennen van de gebeurtenissen en alles te ontkennen. En op die manier is het een ingewikkelde zaak geworden om het te bewijzen. Maar de rechter doet binnenkort uitspraken en volgens het Openbaar Ministerie is de zaak zo klaar als een klontje. En zijn de twee verantwoordelijk voor de moord vorig jaar in Cerro Papaya. Voorzitter STU kritisch over maatregel en dat gaat over Andris Everits. Hij is de voorzitter van de vakbond STU die opkomt voor de belangen van mensen die in kleine bussen rijden. Nou, vorige week hebben we gehoord dat Charles Cooper, minister van Financiën en van VVRP, heeft aangekondigd dat buschauffeurs van kleine bussen, ongeveer 250, worden geholpen met de aanschaf van benzine tegen gereduceerd tarief. En volgens Andris Everits is dat niet veel, die hulp. Hij zegt het bedrag komt ongeveer neer op 240 liter brandstof per maand tegen gereduceerd tarief. Dat komt ongeveer neer op 60 liter per week. Buschauffeurs die de route van Bandabau rijden verbruiken dat al in 1 dag. Aldus Everits, die volgens hem zal de steun weinig helpen. In 3 dagen is die 240 liter volledig opgebruikt. Hij gaf aan dat er andere maatregelen moeten worden genomen. En ook gaf hij ook andere klachten aan over de situatie. Zo is het verkeer op Curaçao erg druk en overbelast. Volgens Everits moet een subsidie en een tariefverhoging los van elkaar worden bekeken. Subsidie is gebaseerd op de prijs die Culo rekent, terwijl de steun ook nog eens klein is. Hij wil andere maatregelen voor de buschauffeurs. Toebase Curaçao, blij met komst olietanker. Dat liet Toebase Curaçao gisteren weten. Die noemde het een historische dag, omdat er voor het eerst sinds 10 jaar een Very Large Crude Carrier, in het Nederlands een hele grote olietanker, is aangemeerd bij Bullem Bay. En deze olietanker die zal bijna 2 miljoen vaten ruwe olie laden uit de tanks in Bullem Bay. En daarbij gaat het om vervoer naar onder meer China, India en Europa. Volgens Toebase is dit een belangrijke ontwikkeling, juist omdat het 10 jaar geleden is dat er zo'n grote olietanker naar Curaçao kwam. Maar om even een beeld te schetsen, een Very Large Crude Carrier is een schip van ongeveer 300 tot 350 meter lang en 50 tot 65 meter breed. Het is meer dan 3 voetbalvelden. Enorme schepen die relatief makkelijk dicht bij de kust van Curaçao kunnen komen, dankzij onze natuurlijke situatie. En volgens Toebase is dat goed nieuws voor Curaçao. Dieven slaan toe bij huis in aanbouw. Ja, als je de beelden ziet, dat is toch wel heel erg treurig. Er gebeurt van alles op Curaçao. Er zijn overvallen, inbraken. Maar het feit dat onbekenden bij iemand die een huis aan het bouwen was in Scherpenhee langs zijn geweest en alles wat mee kon worden genomen, hebben meegenomen. Ramen, deuren, toiletpotten, alles hebben de dieven meegenomen. Ze lieten het huis achter zonder ramen en toiletpotten. En de politie heeft onderzoek gedaan en die heeft onder meer schoenafdrukken van de daders gezien. Ook lijken er vingerafdrukken te zijn achtergebleven. Het gaat om een huis in aanbouw in Scherpenheuvel, Scherpenhee. En de politie hoopt de daders te kunnen pakken. Vrouw ernstig gewond bij ongeluk. Dat gebeurde gisteravond. Kreeg de politie een melding van een verkeersongeval op de Kaya Katoenbom, waarbij een vrouw ernstig gewond was geraakt.
ambulance is naar de locatie gegaan en die trof bij aankomst een vrouw aan met meerdere verwondingen aan hoofd, arm en been. Ze is met spoed naar het CMC gebracht. Volgens informatie die de politie heeft ontvangen, verloor de vrouw de controle over haar scooter en botste zij hard tegen een vrachtwagen die uit tegenovergestelde richting kwam. Dat zorgde voor die ernstige verwondingen. Dan Bonaire. De vuilstort op Bonaire komt in handen van Nederland. Tenminste, dat schrijft de Extra vandaag. Eerder deze week werd bekend dat het raadsonderzoek naar Celibon, de vuilstort waar al zoveel over te doen is op Bonaire, niet doorgaat. Er was een commissie ingesteld. Eilandsraad had hier $500.000 voor gereserveerd. Maar er gingen op korte termijn opeens 3 leden uit die commissie, zodat het verder niet uitgevoerd kon worden. En nu lijkt het erop dat Bonaire erover eens is dat Nederland ernaar moet kijken. Erik van den Burg, de staatssecretaris, zei vorige week nog dat hij bereid is problemen aan te pakken. En Elvis Chinachou van Movimento del Pueblo Bonaireano, MPB, heeft gisteren gezegd dat het mogelijk moet zijn dat Nederland meer autoriteit krijgt om zich over het probleem te buigen. U weet het, Celibon, al jarenlang sprake van kleine branden, grote branden. Er is onderzoek gedaan dat er giftig afval is. Het is een overlast voor de omwonenden. Er moet iets aan gedaan worden en dat lukt maar niet. Nou, deze commissie van de Raad, dat gaat niet door. Dus nu moet Nederland naar Bonaire verder helpen. Zo is nu de gedachte op ons buureiland. Dan gaan we naar SeaPost. Die heeft de Blue Wave postzegel uitgebracht en die presenteerde die gisteren aan de gouverneur van Curaçao, Maurits de Kort. De directeur van SeaPost International heeft bezoek gebracht aan de gouverneur en daarbij werd de Blue Wave postzegel overhandigd. En u ziet het op de beelden. Het ziet er mooi uit en we weten het. Het is iets meer dan een maand en dan gaat de Blue Wave daadwerkelijk schitteren op het WK. En Curaçao is er klaar voor met allemaal leuke activiteiten, waaronder deze postzegels. Wij gaan even naar een break, zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. En we beginnen in New York. Het heeft weer met Bonaire te maken, maar de Bonaire Human Rights Organization heeft deelgenomen aan de 25e sessie van de Verenigde Naties over inheemse aangelegenheden. En dat vond plaats met vertegenwoordigers van veel inheemse volkeren, zoals de Maori uit Nieuw-Zeeland, de Sami van het Noordpoolgebied, de Maya van Centraal-Amerika, de Mapuche van Chili, de Inuit van Canada en Groenland, Aboriginal volken, heel veel verschillende volkeren aanwezig. En Bonaire was er aanwezig met de Human Rights Organization. Die werd vertegenwoordigd door voorzitter Davika Bisesar Shaw en James Finis. De bijeenkomst richtte zich op de gezondheid van inheemse volkeren in de context van conflicten. En volgens de Bonaireaanse organisatie weerspiegelt dit thema duidelijk de realiteit van Bonaire met betrekking tot structurele ongelijkheid, milieudruk, afhankelijkheid en constitutionele ondergeschiktheid. Daarom was deze organisatie daarbij aanwezig. We gaan naar Aruba toe, want de restauratie van de Willem III-toren is begonnen. Deze week is de eerste fase begonnen. Het is een historisch gebouw, de Willem III-toren en Fort Zoutman. Iedereen die in Aruba, in Oranjestad is geweest, die kent het. U ziet het op de beelden. Er is begonnen met een restauratie van de toren.
Dan volgt er ook herstel van de muren van het fort en de bouw van een nieuw gebouw op het terrein. En alles moet volgens de oude stijl uitgevoerd worden. Oude foto's worden bestudeerd, gesprekken met bewoners, archiefonderzoek en analyse van de oorspronkelijke materialen en kleuren die in 1868 werden gebruikt. Daarmee moet het weer in zijn oude glorie teruggebracht worden. Dus we gaan terug in de tijd ermee op Aruba. Dan hebben we een interview gehad met Jorge Cuartas. Die heeft een boek geschreven, De Wolkenteller. En dat is een kinderboek. En het onderwerp is heel erg leuk. U kunt naar een interview kijken met Jorge Cuartas. Die uitlegt wat het boek precies inhoudt. En dan kunt u natuurlijk dan zelf bepalen of u het wil kopen. Maar het is een aanrader. Jorge Cuartas, welkom. We kennen je als journalist, marketingman. Je bent columnist. Je hebt heel veel gedaan en nu heb je ook een heel mooi boek geschreven voor kinderen. De Wolkentellers. Wat voor boek is het? Het is een boek voor kinderen, zoals je net zei. Het is een boek voor kinderen tussen de 8 en 12. Het is een boek dat gaat over 2 kinderen op Curaçao, 2 jongens, Brian en Ravi. Ze zijn beide 10. Ze wonen op Curaçao. Het boek is ook gezet in Curaçao, maar zonder dat er overaandacht aan Curaçao wordt besteed. Ik merk heel vaak als het gaat om boeken op Curaçao, dat je dan heel expliciet dingen van Curaçao erin moet stoppen. Terwijl, zeker voor kinderen, is Curaçao gewoon iets normaals. Hè? Het is hun leven. Dus het is ook bedoeld voor kinderen die op die leeftijd zitten en zichzelf erin kunnen herkennen. Tussen 8 en 12 jaar voor hun ouders en ook voor hun opvoeders. Het gaat over vriendschap en eenzaamheid. Dat is een zwaar thema, maar je weet het in een boek voor kinderen natuurlijk zo te vertellen. Maar waar gaat het precies over? Het is een boek over, zoals je zei, vriendschap en eenzaamheid. Eigenlijk leven we in een maatschappij waarin kinderen steeds vaker eenzamer worden, zonder dat we dat doorhebben. Kinderen zijn heel vaak, waar we vroeger alles op straat deden, we gingen de deur uit en we deden alles met onze vrienden, zijn we steeds meer als kinderen het huis ingegaan. We zitten achter de telefoon, we zitten de hele dag, dus de kinderen zitten de hele dag achter de telefoon en ze doen niks anders dan op die telefoon zitten. Voor veel kinderen, voor veel kleine kinderen is vriendschap maken, vrienden worden, iets heel moeilijks geworden waar je voorheen vanzelf. Het gebeurde vanzelf. En dit boek laat eigenlijk zien dat het ook nog steeds zo is. Je hebt 1 jongen, Brian, die is heel erg op die techniek, die is heel erg met zijn telefoon. En de andere jongen, Ravi, die moet van zijn moeder altijd buiten spelen. Die mag niks met techniek doen. Die moet de vreemdste dingen doen. Die moet een kokosnoot en een DVD-boom, daar moet hij zijn fantasie voor gebruiken en dan spelen. En die jongens zitten op dezelfde school en op een dag raken ze bevriend. En dan start het hele verhaal. Mooi, ik vind het een mooi thema, want het is een kinderboek, maar tegelijkertijd een thema dat ze echt daadwerkelijk raakt. Want het zitten op de telefoon is nog gewoon iets wat heel veel voorkomt. Ja, en het is niet alleen maar een probleem, het is niet alleen maar een issue die de kinderen raakt. Het is ook heel vaak een issue die de ouders raakt. Ik doe vrijwilligerswerk bij een school, ik doe daar een bibliotheek bij de school. En wat ik heel vaak hoor, is dat ouders gewoon niet weten hoe ze dat kind van de telefoon af moeten krijgen. Eigenlijk heel makkelijk, de telefoon wegpakken. Ja. Het is heel dan gaan ze iets anders doen. Dan gaan ze iets anders doen. En het gewoon opleggen. Je mag maar tussen dat en dat tijdstip op de telefoon zitten. Maar dat kind grijpt er vanzelf naartoe. Wat dit boek eigenlijk ook laat zien is dat telefoons op zich geen probleem zijn. Je moet het kunnen combineren. Je moet er iets mee kunnen doen. En dat evolveert zich in dit boek. Ontwikkelt het zich. De jongens worden vrienden. Ze worden vrienden doordat ze wolken met elkaar tellen. Die ene jongen die altijd buiten zit, die zit dan op dat schoolplein samen met die andere. Ze hebben niet eens door dat ze naast elkaar zitten. En hij zit te tellen. 1, 2. En die andere vraagt, wat doe je nou? En dan vertelt hij wolkenteller. En wolkentellers, dat is gewoon raar, vindt hij. Ja. En dan gaat hij toch meedoen. En aan het einde van de scène vragen ze elkaar, zijn we nu vrienden? Omdat vrienden op die leeftijd ook zo is. En je doet iets samen. En dan ben je een vriend. En dan ben je opeens vrienden. Mooi. Het is in het Nederlands geschreven, maar het komt nog in 3 andere talen. Ja, het is nu in het Nederlands. Het Nederlands is natuurlijk veel groter dan de Curaçaose markt. Zo'n boek moet natuurlijk ook eerst runnen. Het is nu in het Nederlands geschreven. Het is de bedoeling dat het in de loop van dit jaar ook in het Papiamento, in het Spaans en in het Engels uitkomt. Mooi. Langzaam, 1 voor 1, dus niet allemaal tegelijkertijd. Het is veel werk hoor. Het is je doet het zelf. Ja, ik heb het zelf gedaan. Ik heb niet alleen maar het boek geschreven, ik heb ook de illustraties afgedaan. Illustraties is helemaal niet mijn vak. Maar ik heb op een gegeven moment gedacht, iedereen heeft het over de AI en het is zo makkelijk om met AI tekeningen te maken. Het boek had ik in 2 maanden geschreven. De illustraties hebben me bijna 6 maanden gekost. Het ziet er mooi uit, dit staat achter. Oh, dankjewel. Maar het was me een werk, omdat het wordt gebracht alsof AI alles kan. Maar AI kan niet alles. Je moet heel specifiek zeggen,
moet je dingen zeggen. Het is heel moeilijk, bijvoorbeeld in zo'n kinderboek, in elk boek eigenlijk, moet de hoofdfiguur altijd eruit zien als de hoofdfiguur. Het kan niet zo zijn dat Brian op een gegeven moment krullen heeft en dan in de volgende scène niet. Zo'n AI snapt dat niet. Dus je moet continu dat herhalen. Ik ben maanden met de illustraties bezig geweest en toen was het af. En ik ben heel blij dat het af is. En het boek verschijnt als e-book. Dus niet een papier, een e-book. Dat wordt de verschijning. Dat is de verschijning. Sinds 15 april is het te verkrijgen op alle e-book platforms die er maar zijn. Dus als u een bepaald platform heeft, kunt u daar naartoe gaan. U kunt ook bijvoorbeeld naar bol.com gaan om het boek aan te schaffen. Maar u kunt, als u bij Kindle gebruik maakt, kunt u daar gebruik van maken. Maar het is in ieder geval leuk om het boek te kopen, te downloaden en te gebruiken met uw kinderen. Dan gaan we naar internationaal nieuws, want de Inter-Amerikaanse Commissie voor de Rechten van de Mens heeft gisteren de verschillen aangeklaagd in de cijfers rond de vrijlating van politieke gevangenen in Venezuela. Terwijl de regering van interim-president Delcy Rodriguez beweert dat er meer dan 8000 mensen voordeel hebben gekregen van deze maatregel, namelijk het vrijlaten van politieke gevangenen, registreert de organisatie slechts 186 personen met volledige vrijheid en 554 personen onder beperkende voorwaarden. Dus minder dan 1000 tegenover die 8000 van de regering. Het is een autonoom orgaan, de Inter-Amerikaanse Commissie voor de Rechten van de Mens. En die bestuurt al langer de situatie in Venezuela. Sinds 2017 mag de commissie het land niet bezoeken om het gevangenissysteem te inspecteren. Maar ze blijven de situatie volgen en op deze manier aandacht besteden aan het feit dat de cijfers volgens hen niet kloppen. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Access Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook het allerbeste. Fijne dag. Dag.